En de Kenniskring heeft gisteren haar eerste bijeenkomst voor de maand gehouden. Er zijn twee thema's behandeld, namelijk van onderwijs naar kennisontwikkeling en kernproblemen in het onderwijs op primair en secundair niveau. Het eerste thema is behandeld door professor Jack Menke, terwijl onderwijsdeskundige Ivan Fernald de inleider was van het tweede thema. De panelleden waren Wilgo Valies en Rishma Mangere, voorzitter van de Bond van Leraren en de Alliantie voor Leerkrachten in Suriname. Menke gaf een presentatie over hoe universiteiten en hbo-instellingen dienstbaar kunnen worden gemaakt voor de ontwikkeling. Ook ging hij in op de problemen binnen het Surinaams onderwijs. Maar het is veel gecompliceerder bij kennisontwikkeling. Het is echt veel gecompliceerder. Het is heel belangrijk dat je bij kennisontwikkeling weten en begrijpen is belangrijk. En je moet eerst bezinnen, je moet eerst goed nadenken over je design voordat je begint. Oké, hier ziet je bent wat je, en dan schrijven ze in koor wat je weet. Nou goed, meten is weten, gissen is missen. Je moet je beseffen dat je kunt bijvoorbeeld de wederzijdse genegenheid van twee mensen niet meten aan de hand van het aantal woorden dat ze uitwisselen. Dus ook dat meten, dus echt wiskundig en natuurkundig meten, dat is natuurlijk heel belangrijk. Je moet niet zeggen van dat je mensen geen wiskunde en rekenen moet leren, dat moet je gewoon doen. Maar het is eigenlijk niet zo eenvoudig. Ook als je kijkt naar het begrip kennis. Kennis is afgeleid van, als je kijkt naar het Grieks, van epistemologie, de kennisleer. En de kennisleer houdt zich bezig met hoe eigenlijk kennis wordt bereikt en de structuur van kennis. Een van de zorgpunten die Menke aanhaalde was de slechte aansluiting vanuit de middelbare school naar de universiteit en andere hbo-instellingen toe. Wat je eigenlijk hebt op VWO is dat je uiteindelijk, ik noem het, waar staat het, pretpakketten, wat staat hier niet bij. Je krijgt natuurlijk dus een heleboel pretpakketten. Ja, dat is pretpakketten omdat, whatever, dus dingen kloppen niet, of zelfs taalonderwijs als Spaans is een vreemde eend in het geheel. Een doorsnee leerling, Muro, op de bureau krijg je volgens mij 3 of 4 jaar, als je 4 jaar Spaans. En je moet checken wat ze ervan overhouden. Dus bijna niks. Bijna niks. En weet je, dus je zou je moeten afvragen. Ja, dus die context is er natuurlijk ook niet. Je hebt geen televisie en radio met Spaans sprekende programma's. Kijk je bijvoorbeeld naar Engels, dan zie je dat leerlingen veel vlotter zijn. En dan niet in Londen Engels, ik weet niet of ze dat nog op school doseren. Wij moesten Londen, ja Londen, Oxford Engels. Ik zeg Londen, geen koffie, Oxford Engels praten. En, maar een doorsnee leerling nu, Mulo, VWO, als ze Engels praten, praten ze Amerikaans Engels. Professor Jack Menke gisteren bij de 1e oktober bijeenkomst van de Kenniskring.